De nieuwe wetgeving die er Europees omkomt, dat is de Ecodesign 2022. In Nederland vervroegd invoerd naar 2020. Houdt in dat mensen die een nieuwe kachel kopen, of die een nieuwe kachel kopen, dat we verplicht zijn om daar een kachel te leveren die onder de nieuwste normen voldoet. Onder die nieuwe wetgeving daar zullen ondervallen de houtkachels, maar ook de pelletkachel. Die vallen onder hetzelfde houtbesluit, dus die moet aan onder exact dezelfde voorwaarden voldoen. Open haarden, dat is eigenlijk dus, als dat even een slecht seizoen wordt, heel populair de doodsteek voor de houtkachelindustrie. Want ja, dat levert gewoon een prutte ellende op. Dat is misschien wel 80% van de grootste vervuilers. Dus een open haard, inzethaartje erin, kanaaltje erin, kleerbellen. Die normen is minimaal 74% rendement en een bepaalde minimale fijnstoot. Uitstoot, hè? Daar gaat het natuurlijk om. En daar mag je al een beetje heen. Het grootste wat er misgaat is dat de mensen die gewoon de houtkachel hebben, hun oude kachel is echt net een minder kachel, zo is het net, is dat ze gewoon net goed stoken. Wij zijn van plan om hier stook Jon te gaan, dat is voor de bestaande en de nieuwe houtstoker, maar ik misschien mensen die absoluut geen het houtstoken zijn, die nodig ik dan ook van harte uit. Om mij die mensen een stukje voorlichting te gaan, hoe steek je de kachel om, wat komt erbij schijnen, hoe kun je het in de basisbegrippen al volle beter van. En 26 september, dan hebben we ze eerlijkse stookdij. En iedereen die al 20 jaar een houtkachel had, zei ik kan nou de beste stoken. Dat zal al eens wijzen, maar dat is misschien net helemaal weer. We zijn ook met de gemeente best heel fier op een streek. Met de gemeente Dantemedeel, dat we met de wethouder en hoofdtoezicht en al die mensen die daar belusten in binnen, heel fier binnen dat we daar aan zijn gezamenlijk mee ondergang gaan. Er ben natuurlijk in de gemeente altijd een voor- en een tegenpartij. En de gemeente kan geen partij kiezen. Dus we zijn ook bezig om te zien met hoe we dat in kaart steken zullen. Het is heel belangrijk natuurlijk dat je weet dat die regelgeving erom komt. En dan hoeven we net die een nieuwe kachel, maar houd het wel in de gaten. De wettelijke regel, wat ze jou is 4 wier. Dus ouder dan 4 wier, dan meest wel eens beginnen na te denken, nou, ik ben wat bezig met milieu of andere zaken. Dan meest er wel eens even onderhand van dit verhaal na te denken om te denken van, nou ja, hoe zou het nu zitten?